Kijk, en hier hebben ze in de buurt ook van die gaten waar ze grindhout halen. En er komen ook mammoetstukken uit. En dat was de eerste hier in Limburg. Zo gaat hier in Buggenum zo'n baggergaat. En daar liggen al een tand van en stukken van een slaagtand. Die zijn heel uit de grindkoer gekomen. Ja. Ja, dat is een bekendje, ja. Ja, nou ja, sorry. Ja. Ja, ik kom niet uit deze contraien, maar ik vind dat wel... Maar doe hier zo'n beetje Zuid-Limburgs, of niet? Ja, maar ik vind het wel ruig dat ik nou gewoon... Want is dat ook mammoet dan, wat doorleed? Ja, dat is iets van de schouder. Hè. En dat is van de kaak. En dat zijn tijn. Die zussen de meeste. Hè. Maar vroeger waren er zoveel tijnen, tenminste lachten die in de hoofd en nog zoveel jaar velen die trainen. Maar wie komen die stukken mammoet dan uiteindelijk bij dicht terecht? Met het baggeren komen die omhoog. En in het begin waren er heel veel. En dan werkte de mensen van Buggenum. Die wisten dat? Nee, die werkten door. En die hadden die. En later, toen ik dit allemaal haai en ik die open, toen kwam er een zijne aan met het slaagtijn. En ik heb zelf natuurlijk ook gezocht. En een van Neer hebben ze dus nog dingen opgebaggerd. Daar heb ik er nog een paar van gekregen. En deze van de wethouder van Buggenum vroeger geweest. Welke? De grote door, de Ongerkaak. Dus dat heb ik ook gekregen voor het museum. Maar dat is allemaal, het museum is ook een beetje heemkunde, hè? Een beetje vuil. Ja, een beetje veel, ja. Want heel veel spullen van mensen uit Buggenum, die liggen hier. En dat maakt het ook natuurlijk extra, ja, voor de lui om te komen kijken. Hè. Dus er stonden hier regelmatig mensen voor de deur die zeiden van, Jos, we hebben iets voor het museum. Ja, toen had je altijd open, hè. Dus ja, dan was dat natuurlijk. En hoe is dat nou tegenwoordig dan? Minder. Ik doe dus nog groepen en mensen die interesse hebben, particulier. Ja, de drukte en zo, dat is bij mij een beetje voorbij. Ik hoor het geer van een beetje rustig. Ik moet ook veel werken daaraan, hè. Maar dat ga je door tot de neer, zeg ik. Ik heb ook alles verzameld, ja. Niet alleen deze dingen. Is er nog meer dan? Of hebben we nog alle ruimtes gehad? Nee. Oh, nee, dat is pas het begin. Ja, ik zoog net... Ik zal er een folder met... Ik zoog in de hof, zoog ik inderdaad ook nog beeldenstone en... Dit gaat zo met... Je ziet wat hier allemaal ligt. Dat kunnen we ook van het baggerwerk vullen. Oh, dit is de Romeinse Dit is de Romeinse tijd, hè. Ja. En ik heb zelf natuurlijk ook veel gezocht en erbij gekocht. Van mensen die door een handelen. Maar heeft zich dan ook een metaaldetector? Ja, dat heb ik ook. Ja. Ik heb ook zaakjes uit de grond gepetterd. Maar meestal hier in Buggenum, hè. En een fibula, dat is toch zo'n speld, een mantel bij je kaart te halen? Een mantelspeld, ja. Ik zal laten zien, hier in Buggenum heb ik dat is heel bijzonder, een pauselijke zegel gevonden. Oh ja, door in het ja, de Looi, hè, de Nicolaus. Dat komt uit Buggenum, dus hier in Buggenum, zo gaat vinden, dat hing dus aan berichten van de paus, aan de bisschoppen in Europa, hè, en ja, dat was dus, dat is eraf gehaald natuurlijk, en dat is veel gelezen ergens, maar dat is hier, misschien via de mest, is dat hier terechtgekomen vroeger. Zo gaat dat ook met de bodemvondsten, die komen via de mest in het land. Nou verzamelen we verhalen, hè, voor dit programma. Hè? Verhalen. Ja, verhalen van gewone Limburgers, van gewone mensen. Ja. Maar dit zijn niet alleen dingen bij elkaar gezet, hè. Dit zijn allemaal, dit is één grote verhalenbundel hier. Ja. Dit is toch zo leuk om te vertellen, lief. Ja, is ook, want als ik met mensen rondloop, ja, dan ben ik s'avonds doodmoe. Dat geloof ik. Dan heb ik oren gekald over allerlei dingen. Vertellen. Rondlopen en dan vertellen. Het zijn allemaal verhalen, ja. Dus zo is er een boek van kunnen schrijven. Maar, zeker, en de foto's erbij, dan had zich godverdorie het moois. Maar dat is een levenswerk. Daar blijf ik bij. Nou is iedere verzameling is uniek, want geen verzameling is hetzelfde als een andere verzameling. Maar hoe bijzonder is dit? Hè? Uniek. Het neemt is in die grote diversiteit. Hè. Nee. Zoveel onderwerpen, zoveel aparte verzamelingen in die hele grote verzameling. Ja, is dit uniek in Nederland? Ja, zeker. Zeker in Nederland. Wie rij je ook eens toevallig door Buggenum? Oh ja, de tuin.
Ja, kom de maar. tuin. Ja, de tuin. Ja, maar je laat eerst even het hoofdmuseum zien, waar ik begonnen ben. Het hoofdmuseum. Ja, waar we begonnen zijn. Kijk, dit bijvoorbeeld ook, en zo'n beukjes van Hier, Jan dit is, Piroviet. dit is Die zijn ook van de regio, de dat is van folders. meneer Broos uit Wiert, hij heeft die bruggen En we geschreven. hebben op de Stongen in die voorpagina gezet gestangen hier. van de En die Limburgers gezet in stond. 2003. Niks. Dus heb ik daar een kopie van gemaakt. En daar hebben ze beukjes van. En aan de achterkant heb ik, zoals het museum er nu een beuk gemaakt van ingedeeld is met alle onderwerpen. foto's op beuk. Limburg in beeld. Ik denk dat veel Hier. oudere Limburgers dit dan nog Ja, misschien ja, moeten dat- kennen. In 1948, 49, 1950 stond dat in de gezet. De avonturen van Jan Piroviet. Van Jan Piroviet. En die stonden dus ook in de gezet. In de krant. gezet. Ja, ja, juist. Daar keken we altijd uit. Oh, ja, het hoofdmuseum. Ja, ik kan wel overal. Ik heb ook overal leeggemaakt. We Een, moeten het alleen even zien. Een frietpan uit de Romeinse tijd. Ja, zo. Ja, ja. Is van alle tijden. Ja, ja. Ook, Kijk, we moeten al nog leven. ja, en een sensei hoe deze ergens opgegraven hebben. Nee, natuurlijk leven wij er tussendoor. Hè. Dit is het hoofdmuseum. Ja, hier ben ik begonnen om dit in te richten als museum en zo is het dan ook meest blijven staan. Maar ook weer aangevuld. En mijn bodemvondsten, hier liggen een paar. Maar ja, ik moet niet alles vertellen natuurlijk, want je weet niet wat die gebeurt s'nachts. Ja. Het komt dan allemaal in de toets. Keltische fibula's. Ook het ligt er gans voor Gries voor. Er zit natuurlijk ook andere detector Wat is dat van ding? amateurs. Dat is een maalsteen, hè, voor koren in meel te veranderen. Maar wel een kleintje dan, of niet? Ja, goed voor huishoudelijk gebruik. Hè. Nog nooit gezien. Ik ken alleen maar die grote meulensteen, maar dat hadden ze dus... Ja, nee, maar dit is ook niet van deze kant. Ik denk dat dat van Marokko komt. Dus er komen ook wel eens dingen hier naartoe. En ik heb het eens gekocht van een mens. En ja, die hebben wel me vertellen dat dat van hier wordt, maar ik geloof dat niet. Maar dat hoeven niet allemaal. Ik vind dingen soms ook gewoon leuk, want ik heb ook Afrikaans kunst ertussen staan en aparte dingen. Soms moet een mysterie gewoon een mysterie blijven. Ja, ja, dat Hè? is Het heeft ook wel iets magisch, hè? Ja, kijk maar, want er staat overal gereden. Alles wat ook hier met de koninginnen te maken heeft, is een beetje in aan porselein. Ja. En door de tijden heen hebben we al verschillende koninginnen versleten in mijn leven. Heb je... Klinkt dat apart. Ik heb zo- Wilhelmina, Juliana. Wordt je er verhaald hè, van het verlovingsfeest? Van de, 71, ja. ja, van 71. Heeft dat ook een plekje gekregen ergens? Ja, die fossielen Ja, van die Hallo, ja, die had ik eigenlijk willen zien, laten zien, maar vanwege dat ongeluk van de hond Oké. is dat weggeweest. Oké. Nou, dan houden we het bij het verhaal. Ja, ja. Ik ben even aan het denken. Je moet dat ook maar een beetje duidelijk, een beetje zo in elkaar zitten. Dat eruit valt, ja. Hebben we daar nog alweer, Wat is het? welk fossiel hebben we De gevonden? grafee, hè? Dat is een bivalve, dat is zo'n hele mooie. Hij zal hier wel ergens tussen Ja, ik wou hangen. zeggen. Oh, ik zal het heel even kijken. Als er nou een van kunst en kitsch hier rond zou lopen, hè? Ja. Die zou zich kunnen begaaien, hè? Ja, maar ja, ik heb niet veel wel een beetje misschien. Nee. Ja, meer replica's van dingen die oud zijn. Hè. Ik weet niet of die topstukken die ze in het programma waar we altijd naar kijken. Ik weet niet of ze die hier hebben. Maar zit je er wel eens nog te kijken dat je denkt van, oh, maar dat hebben we hier ook? Dit is van Zuid-Limburg. Heel soms. Heel soms. Heel soms. Die ammoniet, Oh, een ammoniet hebben we daar gevonden. die komt uit Hallo. Ja, Dus dat duidt ook denken aan de verlovingsreis. verlovingstijd. Hallo, ja, de steen, die blijft onveranderd. Wij gaan met de tijd, maar die steen, die staat er. En dat blijft altijd hetzelfde. Ja, en wij werden ouder, hè? Helaas. Ja, ja. Dat is toch prachtig, hè? Ja. Die blijven die gezelschap houden en straks, ja, dan herinneren ze nog aan ons. Versteend in stilte. Ja. Ja. Je ziet wel dat ik, ja, alles. Dit is ook al zo'n mooi boek. Oh ja. Die de armen Het geeft, porselein. Oh, ja. die heb ik eens van Nietse Oetermunje gekregen. Ik heb dat zelf moeten afwerken, want dat was gans kapot.
Vond ik zo mooi, die de armen geeft, leent de Heer. Dus als er een zwerver kwam aan huis en die moest nog eten, deze door het eten op en ooit hij dat boete op. Ja, dat is mooi. Meestal verhaal, heb ik hè? klus. Nog heel even naar de... Ja, dat is toch wel... Die de mooi. armen geeft, leent de Heer. Ja. Dat was toen, ja, bij kloosters en zo, aan de Ja. achterdeur. Ja. Daar koesten ze altijd aankloppen. Dan kosten ze Ja. altijd aankloppen. Ja. Ja, zo heb je dat wel van die dingetjes. Ik denk dat we hier makkelijk een week zo je kunnen doorfilmen. Ja, zo best. Plaats is genoeg te zien. Dus, Mensen, de komende paar maanden kunt onderweg vanuit Buggenum. ja. En dan ziet je vast voorbereid. Wilt je de tuin nog zien? Zeker. Jas? Ja, ja. Ik denk dat ze dan nog wel met hele lange wil laten zien. Of niet? Nou, onze tijd zit er een huurland op qua. Maar we Ja, want er kennen zit- misschien nog een blik. Oh, och, dat is maar een schuifdeurtje. Ja, voor hier te komen is niet moeilijk. Kijk hem van de Krappelen heet ze. En die Maria ook. Die zijn er... Van de krappel. Ja, Antonius zeg ik toch. De met een doodskop. Franciscus is dat. Want wat symboliseert een doodskop dan? De sterfelijkheid, hè. De sterfelijkheid. Van de mens. Ja, daar hebben de zustertjes veel aan gebeten. En die Maria die is ook vandaag gekomen. Maar de zussen hebben ook dorskes. Ongelooflijk. Twee dorskes. Als je nou straks niet meer in staat zou zien om het museum of om hier te blijven wonen, wordt het veiliggesteld? Dat hoop ik. Ik heb een zoon, onze We hebben Bart. er twee. Ik heb nog een zoon, maar die trekt er niet zo aan. Nee. Bart is de jongste. Bart is de jongste, Bart is de jongste. En ja, die wil wat druk, maar die zijn pas klaar met de roes nu, dus dat moet nog even door. En ik wil nog even genieten. Kijk. Zolang als het gaat. Ja, zolang het geeft, want als hij dat doet, dan kan ik tot de laatste dag die